Zoals ik al zei, we staan hier bij Hawaii. Hierachter is de aula en daar vindt zaterdagavond een Poetry Slam plaats. Wat is dat precies? Het is een Caribische Poetry Slam. Het wordt georganiseerd door CARICON in samenwerking met Festival Wintertuin. En we spraken met Steve Russell van CARICON en met Yuri Oldhaten van Wintertuin. Kijk naar het interview dat ik met deze twee heren had. Mr. Steve Russell, you're Executive Director of CARICON, and CARICON is the Caribbean Literary Culture and Heritage Organization. Welcome to Curaçao. Thank you. You're here for a special occasion because on Saturday, 21st of March, there will a poetry slam. For all our viewers who don't know what's a poetry slam, can you explain us? In simple terms, a poetry slam or spoken word competition is basically a competition where poets speak from the art. It entails the rhythm, the words, using your words to paint pictures for an audience. So that's what a poetry slam is basically. And in our edition, we have 8 countries represented from across the Caribbean, 11 contestants who will be showcasing their talents and showcasing their craft. Is it only showcasing or is it also like a competition? It is competition, but we like to say friendly competition. Yes, yeah. Because the art moves people in different ways. And so at the base of what we're doing, we'd love for the art to move the people, the audience, and then we can talk about the competition side. Because if you do great art, the competition becomes secondary, and in turn, it's more about giving a good evening to the people present. Because when I talked about with people about poetry slam, some of them think it's like a rap battle, but a rap battle is more kind of aggressive and trying to dominate your opponent. This is more the art of culture, the art of the spoken word. The art of the spoken word, the art of people digging deep into our theme, which is speak truth, speak life. What does that mean for a poet who is from St. Martin or a poet who's in Curaçao? It might be different, but the audience is so diverse, so there's always something there for everyone who comes out to the Poetry Slam this Saturday. And that is the beautiful thing about the Caribbean. There's so many countries, there's so many cultures, there's so many diversity. When you bring it together, it's going to be a lovely evening. Yeah, as I said, it's like cooking. In the Caribbean, we don't cook with recipes. We cook with the instinct from our ancestors. So we put a little this, a little that, and that's what we're doing here on Saturday. We're bringing in, as I said, 8 Caribbean countries. CARICON, we operate in a 4 linguistic group type of rotation. And the only one that's missing from this competition is the French. And so next year, we're heading to the French Caribbean for the Poetry Slam 2027. Yuri Oldhaten, uitvoerend directeur van Wintertuin Curaçao. We spraken net met Steve Russell over de Poetry Slam hier zo. Hij legde wat uit. Klinkt heel interessant. En wat is de rol van Wintertuin? Wat is de rol van Curaçao hierin? Wij zijn de lokale partner. Dus Steve heeft dit 2 keer eerder georganiseerd. De eerste keer in LA in 2023, vorig jaar in Jamaica. Dat is een mooi rijtje, LA, Jamaica, Curaçao. Niet slecht, toch? En hij heeft ons benaderd omdat hij graag ook iets wilde doen in dit deel van het Caribisch gebied. Ja. En wij zeiden meteen ja, absoluut. Ja, mooi. Want we willen sowieso meer de verbinding leggen met andere Caribische eilanden. En samenwerken met andere Caribische organisaties. Dus de link was snel gelegd. Ja. Toen hebben we een open call georganiseerd. Dus voor alle woordkunstenaars van het Caribisch gebied. Die mochten allemaal meedoen. En daaruit hebben we een selectie gemaakt. En dat zijn de mensen die dus morgenavond komen optreden. In het Engels of in welke taal doen ze dat? Daar zijn ze vrij in. Ja. Dus we hebben een paar mensen uit Puerto Rico. Die gaan in het Spaans optreden. Uit de Engelstalige eilanden. Dus van Grenada, Barbados, Trinidad, Sint Maarten. Die gaan, de Puerto Ricanen in het Spaans. Uit de Engelstalige eilanden in het Engels uiteraard. En dan een paar Curaçaoënaars. Gedeeltelijk Papiamento, gedeeltelijk Engels. Het is wel mooi, hè? Het geeft echt de diversiteit van de Cariben aan. Absoluut. En moet je er literair onderlegd voor zijn om hiervan te kunnen genieten? Of kun je gewoon denken van, laat het maar over me heen komen? Ik denk dat laatste. Het leuke eraan is denk ik dat het heel laagdrempelig is. Dus de artiesten die gaan ieder in 2 rondes 3 minuten optreden. Dus het is heel kort. En daarin gaan ze echt laten horen en zien wat ze te bieden hebben. Dus laat het gewoon over je heen komen. Je hoeft geen voorkennis te hebben. En zoals Steve al aangaf, er is een thema, dus Speak Truth, Speak Life. Ja. Wat een heel breed thema is. En het is denk ik heel interessant ook om te horen en te ervaren hoe artiesten dat interpreteren en overbrengen op het publiek. Dus er wordt gestemd door een jury. Van de 12 artiesten gaan er 5 door naar de finale. En daaruit worden 3 winnaars geselecteerd die hele mooie prijzen ook gaan winnen. Dus het is een vriendelijke competitie, maar ze gaan wel echt hun best doen
om iedereen te overtuigen van hun kunnen. Maakt Curaçao een kans voor de finale? Absoluut. Nou, goed zo, we hebben goed. superveel hele goede artiesten. We hebben er 3 dit jaar die meedoen. Noemi Elisa, Tina Kroles en Aline Abdul. Alle 3 dames. Alle 3 super getalenteerd. Aline Abdul heeft al een boek uitgebracht via ons. Tina Kroles gaat het dit jaar ook doen. Maar we zijn objectief. Dus ook al dragen we Curaçao in ons hart. Iedereen maakt natuurlijk een goede kans om te kunnen winnen. Hey, ik vind het heel leuk. Ik vind het een mooie organisatie, een mooi project. Even praktisch. Hoe laat, waar, wat zijn de kosten? Hier bij Theater Aula Habai, prachtige locatie. Ja. We gaan zo ook een filmpje maken dat mensen weten hoe ze hier kunnen komen als ze de weg niet weten. De deuren gaan om 6 uur open. Het event begint om 7 uur tot 10 uur. Mensen kunnen kaartjes kopen bij Caribbean Ticket Shop online. En als de kaartjes over zijn aan de deur, maar wacht niet te lang, want er is niet capaciteit voor heel veel mensen. En we willen het wel prettig houden voor iedereen. En hoe duur zijn de kaartjes? Kaartjes in de voorverkoop 20 gulden, aan de deur, als ze dus over zijn, 25 gulden. Nou, mooi. Stelt niks voor. En we hebben ook lekker hapjes. Ik wens jullie heel veel succes. Dankjewel.